nou? Jij ook, Kees? Nee, ik lust niet. Nog meer melk? Nog thee? Nee. Nog meer? Nee, hier hebben we genoeg, denk ik. Ja, ik ben er nog mee. Nog één. Hier nog eentje, ja, dat is goed. Ja, en dan nog een sudraal. Oké, gaat helemaal goed. Normaal positie tevoren gaan ze daar naartoe. Gaat die etappes rijden. En dan boeken ze gelijk een herberg. Weet je wel, dus hebben ze dat allemaal besproken, dus hoeft alleen met fietsen. Hij deed ook skiën. Hij was roeier in de eentje. Ja, oh ja. Zo roeien in dat bootje. Kwam weet ik niet, want hij was rondwandelen. Meneer van de belasting.